Binnen het referendum, wel belangrijk, maar we geven het op. Ik zeg, geef het op, maar laat het los. En kijk wat je wil. Hetzelfde, hè? Hé, dat binnen het referendum, hè? Ja, dat is wat, hè? Ja, PvdA, GroenLinks en D66 hebben een wet gemaakt voor een bindend referendum, een echt referendum, maar weigeren die nu in te dienen. Dat moet wel, dat is grondwettelijk verplicht. Ja, en als niemand het wil doen, dan doe ik het maar. We gaan niet meer aan dode paden trekken, we gaan niet meer tegen windmolens vechten. Als een groot deel van de Kamer zegt, we willen dit niet meer, partijen die het allemaal wilden vroeger, die hebben congres, die zeggen, nee, we willen het allemaal niet meer. Je hebt toch principes? Ja, die hebben we, ja. Heb je geen principes? Ja, twee partijen lopen weg en dan zou D66 degene moeten zijn die tegen alle meerderheden in enorm veel tijd moet gaan investeren in iets. Oh, dan moet je tegen de stroom in. Nou, dat was ooit wel eens anders, hè, met D66. Volgens mij was het opgericht om tegen de stroom in te gaan. Inderdaad. En nou niemand wil, dan ga ik ook niet meer. Inderdaad, en kunnen we beter iets zoeken waar we tegen de stroom... We geven het op. Tegen de stroom. We geven het op, mensen. ...wel een meerderheid kunnen vinden, en dat gaat hier niet lukken. We hebben heel veel lawaai gehoord, ook met name van D66. Ja, die steken eigenlijk een dolk in uw rug. Laat u eigenlijk gewoon een beetje bungelen nu. Nee, want ik ga die wet indienen. Maar niemand stemt voor. Dan gaan we een debat hebben en dan mogen alle partijen uitleggen waarom ze het niet meer eens zijn met de wet die ze ooit zelf hebben ingediend. Binnen het referendum, wel belangrijk, maar we geven het op. Ik zeg, geef het op, maar laat het los. En kijk wat je wel Zelfde, kan hè? Doen. Nee, dat is iets heel anders. En kijk wat je wel kan doen in het moderniseren van de democratie. Gekozen burgemeester, stap verder brengen. Daar besteden we dan onze energie aan. Ja, dat is hoe het is. Zo simpel als dat. Hoe staat u hier nou? Beetje treurig ook wel? Ja, het is... Het oogt u wel ook, ja. Maar dan zet u toch ineens helemaal in uw uppie. Ja, ik sta in mijn uppie en dat is jammer. Maar ik ga het toch doen.